Monsieur Deluzzi. Écoutez, d'abord, moi, je ne me réveille pas la nuit. Je me réveille le matin avec mes audiences à 8 h du matin qui sont sur mon portable. Tous les jours, vous savez si les clients sont contents. Tous les matins à 8 h, on sait effectivement si la veille, les gens ont regardé, suivi ou interrompu le programme qu'on leur a proposé. Donc, première chose, évidemment, c'est l'analyse de ce qui s'est fait pas longtemps auparavant, mais la veille. Je prends l'exemple concret. La crise qu'on traverse depuis 3 semaines, de façon particulière en Belgique, a fait qu'on achète une programmation à plusieurs reprises pour faire des émissions axées sur la crise. Une autre dimension, on parlera peut-être tout à l'heure, dimension citoyenne de ce genre d'émissions, mais effectivement, est-ce que ça intéresse les gens? Est-ce qu'ils veulent la voir? Est-ce qu'ils veulent qu'on en reparle? Et quand on a fait la première de ces 4 émissions sur la crise, on ne savait pas si ça serait suivi par les gens. Le plébiscite qu'ils ont rencontré montre bien le souci que ça représente chez les gens aujourd'hui. On en a fait 3 autres dans la foulée. Donc je crois que c'est vraiment l'expérience vécue, mais qui est toute fraîche en général chez nous, qui permet effectivement d'affiner notre proposition, nos produits. Merci beaucoup. Encore un dernier mot dans ce chapitre. Ja, mevrouw Saka. Ik haak daar eigenlijk graag op in. Ik denk dat het in deze tijden zeer fundamenteel is om toegevoegde waarde te creëren. Wat Vincent zei naar onze klanten toe, dus tussenschakel. Vincent heeft even gesproken over de retailer. Die hebben we uiteraard ook. We hebben heel specifiek horeca-cliënteel. En als we over fund management spreken, ik denk dat de cafébaas daar zeker zijn rol in, of luck management, wat het zijn rol in speelt. Maar daarnaast, in deze economische situatie, is het heel belangrijk om de schakels naar de horeca volledig te ondersteunen. De bierhandelaar is de eerste schakel. De tweede schakel naar de consument toe is de cafébaas zelf. En initiatieven te nemen die ervoor zorgen dat zij het toch goed doen op de markt. En dat kan zich eigenlijk vertalen, of dat vertaalt zich wat ons betreft naar de bierhandelaar toe in een programma waar wij ervoor zorgen dat zij professioneler worden in productiviteitselementen die te maken kunnen hebben met logistiek bijvoorbeeld, maar ook hun klantenrelatie, hun manier van werken naar de cafébaas toe. Dat is één voorbeeld. Een ander voorbeeld is zeker naar de cafébazen zelf, die we helpen om de consument naar het café te brengen. Dat hebben we heel concreet gedaan, nu reeds 2 jaar, met het initiatief Gemaakt wat mee in uw Jupiler Café, waar we eigenlijk via het web de consument aanmanen om een feestje te organiseren eigenlijk in het café, enerzijds. Anderzijds hebben wij ook heel wat avonden georganiseerd voor onze cafébazen met BV's, waar wij offreren aan hen een avond met een BV, zodanig dat hun café meer bekendheid krijgt en dergelijke meer. Dus ik denk, in dergelijke situaties moeten wij absoluut onze tussenschakels, onze klanten helpen en vooral erin geloven dat de toekomst toch absoluut positief eruit ziet, maar hen en ons steentje daartoe bijdragen.